Ja, 0501. A4 links. En dan net voor Leidschendam. Zet hem achter de... Gaat er vandoor en negeert stopteken. Ja, A4 en dan in de richting van Amsterdam. Ga ik even een achtje voor u maken, 0501. We willen graag een Erafkanaal voor richting Amsterdam ook. Ja, dat is begrepen. Heeft u een hectometer voor hoofd? Afrit Leidschendam, definitief voorbij. Ja, graag een hectometer voor hoofd. 45,7 gepasseerd. Inmiddels het traject ontvallen in. Het voertuig nog steeds in zich. Meter of 300 erachter, 2,35 op de klok. Ja, 2,35 op de klok. Lijkt de afrit Leiden te nemen richting de 206. Ja, definitief afrit Leiden richting de 206. Afrit Leiden richting de 206. 6502 meter. Meegekregen over. En dan wil ik graag weten in de richting van Zoetermeer of Leiden. 0501. Ja, rechtsaf richting Zoetermeer. En rechtsaf richting Zoetermeer. 0501. 4101. 4101. 41,9. Ja, ik zie dat u precies heeft ingenomen stondwijk, correct ook? Ja, zeg maar waar we ons wel hebben. We rijden tegengestelde richting op. Ja, zoek of u een andere positie wil nemen, stondwijk. Dan kan u daar aansluiten ook. C5 mooi. 0501. Daar zit het voertuig net voor Stompwijk. We draait hij nu uit ons zicht vanwege de flauwe bocht naar links. En dan gaan de collega's bij Stompwijk hem als het goed is zo in zicht krijgen. Ja, dan wil ik dat graag bevestigd krijgen van de 4101. Uit. Ja, voertuig staande. 4101 heeft het voertuig gestaan. Dan hoor ik graag van u als de situatie onder controle is. Nu even radio stilte uit. OC 0501. 0501. We willen die auto in beslag nemen. Mag ik onder de kraan? Voor dat genoemde kenteken.